Goedenavond, good evening, welcome to this evening of hymns. Tonight I didn't pick any difficult pieces, it is just an evening of hymns, but these are old hymns, American hymns. I remember those hymns from my younger years when my dad was singing those and accompanying himself on the pump organ at home. It's his birthday today. I'm not sure if he remembers, if he realizes, but I realize and I remember these hymns. In addition to the Psalms, they were his favorites, and I recognize many of them. In the Netherlands, many of these hymns are still favorites today, and I would like to play a number of these for you. They are originally from the English, from America. Welkom to dit programma van gezangen, liederen. Liederen uit Johannes de Heer met name. Ik ga ze vanavond spelen met een kleine introductie in het Engels en een paar woorden in het Nederlands. En ik hoop dat u er van genieten zult. Dank u. I am going to start with a well-known hymn, Safe in the Arms of Jesus. The text of this hymn makes me think of a sermon that we recently had about Isaiah, where Isaiah 40 verse 11 was mentioned. I will tend his flock like a shepherd. I will gather the lambs in his arms. I will carry them in his bosom. And gently lead those that are without young. Goedenavond. Dit is een programma van allemaal gezangen, met name liederen van Johannes de Heer, uit de bundel van Johannes de Heer. Vanavond ga ik beginnen met een lied dat heet Veilig in Jezus' Armen. Het deed mij denken aan wat staat in de Bijbel in Jesaja 40 vers 11. Als een herder zal hij zijn kudde weiden, in zijn arm de lammeren vergaderen en ze in zijn schoot dragen. De zogenden zal hij zachtkens leiden. Veilig in Jezus' armen. Thank you.
Het lied wat we juist hebben gehoord. Het lied wat we juist hebben gehoord, veilig in Jezus' armen, eindigt met het derde vers. Jezus, mijn dierbare toevlucht, Jezus, gij stierf voor mij. Het sterven van de Heer Jezus, dat is het volgende lied waar we gaan luisteren. En dat lied is op die heuvel daarginds stond een ruw houten kruis. Het symbool van vervloeking en schuld, maar dat kruis werd een mens tot een kostbaarst kleinood. Daar Gods wet aan dat hout werd vervuld. We just listened to Safe in the Arm of Jesus. And the last stanza 3, starts with Jesus, my heart's dear refuge, Jesus has died for me. And the dying of Jesus, we are remembering also in the next stanza, the next hymn, on a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross where the dearest and best for a world of lost sinners was slain. The old rugged cross op de heuvel daarginds. Thank you.
Our next hymn brings everything back home. We just sang about the Lord's suffering and death on the cross. What did that accomplish for us? It accomplished that we have a way to God's throne again. In the next hymn, we will sing about that. We'll listen to what a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. We can bring everything to God in prayer. Also, what keeps us occupied these days when we have social distance and not a lot of contact. Let's bring it to the Lord through Jesus Christ and his offer on the cross. We hebben net gezongen van het kruis, van het sterven en het lijden van onze Heer Jezus. In het volgende lied, welke vriend is onze Jezus die in onze plaats wil staan? Welk een voorrecht dat ik door hem altijd vrij tot God mag gaan. Door hem mogen we vrij tot God gaan. En ook vrij tot God gaan om al onze problemen, al onze moeite, al onze zorgen, ook van vandaag in de tijd van isolatie, bij hem te brengen. Welke vriend is onze Jezus? What a friend we have in Jesus. Thank you.
The next hymn has something in common. The Dutch translation and the English translation are exactly the same in the refrain. The English translation goes, "Sing, O sing of my Redeemer." And the Dutch says, "Zing, O zing van mijn Verlosser." Word by word, it is the same, just in a different language. "With his blood he purchased me. Met zijn bloed kocht hij ook mij." Het volgende lied wat we gaan zingen heeft een vergelijkbare vertaling in het Engels als in het Nederlands. Ik wil zingen van mijn heiland, van zijn liefde, wondergroot. Die zichzelf aan het kruis houdt en mij redde van de dood. I will sing of my Redeemer and his wondrous love to me. On the cruel cross he suffered from the curse to set me free. Thank you.
En als we dan zo naar Gods troon kunnen gaan, dan kunnen we onze zegeningen tellen. En daar is het volgende lied van. Tel uw zegeningen, tel ze één voor één, tel ze alle en vergeet er geen. En ge ziet Gods liefde dan door alles heen. The next hymn, we will be counting our blessings. Count your many blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. The next hymn is called Come to the Savior. Come to the Savior, make no delay. Here in his word, he's shown us the way. Here in our midst, he's standing today, tenderly saying, come.
These hymns are from a time where there was revivals going on in North America, and the text is appropriate and it's calling us to come. In het Nederlands heet het: Kom tot uw heiland, toef langer niet. Kom nu tot hem die redding u biedt, die ook voor u de hemel verliet. Hoor naar zijn roepstem, kom. The next hymn is a well-known English hymn, Trust and Obey. That is the refrain. So the hymn is known by its refrain. In Dutch, it's different, but we'll get there. When we walk with the Lord in the light of his word, what a glory he sheds on your way. While we do his good will, he abides with us still. And with all who will trust and obey. In this time of the coronavirus and all the restrictions and limitations and impact on our own lives, very personal, we have only one thing to do, and that is trust and obey. Hij die rustig en stil zich steeds voegt naar Gods wil, hem in alles vertrouwt en gelooft, die slechts hoort naar zijn stem, zich geheel geeft aan hem, smaakt een vreugde die nimmer verdooft. Proeft u die vreugde die nimmer verdooft, ook in deze tijd van isolatie van de coronavirus, met alle beperkingen die dat met zich meebrengt? Misschien is dat ook bij u het geval, maar dan staat er:
Hij die rustig en stil zich steeds voegt naar Gods wil. Wij kunnen ons voegen naar Gods wil. En dan op hem zien. Volg gehoorzaam zijn stem. Blijf maar rustig vertrouwen. Altijd ziende op hem.
volgende lied gaat over een poort die open staat. Ik zie een poort wijd openstaan waardoor het licht komt stromen van het kruis waar ik vrijelijk heen mag gaan om vrede te bekomen. En dan gaat het verder over de genade van God, rijk en vrij. En die poort staat open, ook voor mij. Dat is een grote troost en een geweldig uitzicht. The next hymn is called The Gate Ajar for Me. There is a gate that stands ajar, and through its portals gleaming, a radiance from the cross afar, the Savior's love revealing. And that's a great sight that we can have, that the beams radiance from the cross afar, that we may see the cross and see Jesus and Jesus' love for us. The question is asked, for me, was left ajar for me? Interestingly, the question is asked in English. In Dutch, there is no question. There is an exclamation mark. For me, exclamation mark. For me, exclamation mark. It's open also for me. And that is the comfort that we can take out of this hymn.
The next hymn is called "The Pearly Gates Will Open." It's the refrain of this hymn. The pearly gates will open so that I may enter in. For he purchased my redemption and forgave me all my sin. We have this great view and expectation that we may be sure that those gates will open for us as well, and that we may enter in. And we know why. Because of the cross of Jesus, what we have heard earlier. The laatste lied van deze avond is De Stad met Parelen Poorten. En het refrein gaat aan het einde. Daar zal ik mijn Heer ontmoeten, luisteren naar zijn liefdestem. Daar geen rouw meer en geen tranen in het nieuw Jeruzalem. Die connectie wordt in het Engels niet gemaakt naar het nieuw Jeruzalem. Maar in het Nederlands wel. En daarom is de geweldige troost en bemoediging dat wij mogen uitkijken naar dat nieuwe Jeruzalem, waar alles nieuw zal zijn en waar onze tranen van onze ogen zullen zijn afgewist.